Welkom bij deze podcast. In deze maandelijkse serie bespreken we eigenlijk het landschap van CMS en de huidige status daarvan. En vandaag doe ik dat met een hele leuke gast, Wouter Remmers van Crossface. Yes. Zou je eens even kunnen voorstellen, Wouter? Ja, tuurlijk. Nou, Wouter dus. Ik werk een goede 4,5 jaar bij Crossface. De laatste tijd eigenlijk als combinatie van projectmanager aan de ene kant, als content lead. Aan de andere kant ook een stuk consultancy, CMS-selectietrajecten bijvoorbeeld. En eigenlijk daar een advies geven over, hoe moet je je systeem eigenlijk gebruiken en wat kan je daarmee. Ik heb de afgelopen 4,5 jaar bij heel veel verschillende klanten binnengekeken, heel veel systemen gezien, heel veel implementaties daarvan ook gezien. En die kennis en ervaring kan ik nu eigenlijk heel goed bundelen in alles wat ik doe. Jij bent volgens mij bij Crossface de man die meer dan 15 CMS'en kent, zoiets? Ik heb laatst een keertje met een collega zitten tellen. We zijn in ieder geval bij 15 gestopt. Oké. Het zijn er nog wel iets meer, denk ik. Ja. En dat loopt alleen maar op. Ja, als je weet de ins en outs van de meest gangbare systemen. Yes. Ja, dat was ook de reden dat ik bij jou uitkwam voor deze versie van de maandelijkse evaluatie van het CMS-landschap. Ja. We doen het even aan de hand. Eigenlijk beginnen we even met de G2 of de G2... de matrix waarop alle web CMS-systemen staan. Precies. Dus WCMS-categorie. En we zien wel een aantal winnaars. En we hebben die samen even van tevoren een klein beetje doorgenomen. Wat valt je op in de zomereditie daarvan? Nou ja, eigenlijk een trend die je natuurlijk de laatste tijd al wat langer ziet. En dat is een beetje de verschuiving van de wat meer traditionele namen. Die eigenlijk daar langzaamaan nog steeds meer een beetje in terugzakken. Niet heel erg lekker een antwoord lijken te vinden op headless en de nieuwe opkomende technieken. Ja? Je ziet heel erg de verschuiving van de enorme DX-space waar alles in zit, zodat je zeker weet dat je alles nodig hebt, naar de wat meer, toch wat gespecialiseerde systemen. Kijk, we zijn heel goed in één ding, dat weten we ook zo neer te zetten. En dat is met name bijvoorbeeld voor content management, daar excelleren we in, dus daar gaan we dan op voortbouwen. Ja. En aan de andere kant natuurlijk dus headless, API-driven werken en daarin veel flexibeler zijn. Ja, oké. En als je dan kijkt naar die traditionele namen, dan hebben we een beetje over de WordPress, Drupal en dat soort namen. Ja, onder andere, kijk, het wisselt heel erg welke dat precies zijn. En per periode zie je daar ook wel wat verschuivingen in. Ja. Maar wel gewoon het verschil is gewoon wel dat de paar systemen die vroeger altijd een standaard go-to waren, als je bijvoorbeeld meer dan 1000 pagina's of heel erg multilanguage ging werken, dat heel erg terugzakt, omdat er gewoon een aantal nieuwe systemen bijgekomen zijn die daar ook onwijs goed in zijn en daar eigenlijk op excelleren. Ja, dus bepaalde nieuwe systemen hebben een specialisme gekozen. Juist. En laten we zeggen, de wat meer traditionele systemen die waren meer een one-size-fits-all principe. En daardoor dus voor iedereen altijd wel geschikt. En dus Ja. naar om naartoe te gaan. En dat valt een beetje terug. En dus zie je bijvoorbeeld in zo'n G2 dat een HubSpot CMS gewoon stijf rechts boven het doekje staat als zijnde heel geliefd bij die specifieke doelgroep. Ja. Omdat die doelgroep... Het differentieert gewoon wat meer. Ja. Dat maakt dus ook het hele landschap een stuk interessanter. Omdat er veel meer smaak is, specifiek voor een bepaalde behoefte. Ja. Zie je die dynamiek ook echt terug bij klanten? Want wij kunnen zeg maar een beetje als mensen die echt aan de frontlinie zitten, zien dat het CMS-landschap heel erg in beweging is. Maar een gemiddelde klant of prospect die hier aanklopt, ziet hij dat ook zo? Het is heel dubbel. Kijk, wij zitten er natuurlijk heel erg in vanuit een contentsperspectief. Ja. In die hoedanigheid worden we dus ook vaak aangehaakt om eigenlijk de contentafdelingen, de marketingafdelingen bij te staan van IT heeft wel geroepen dat we wat anders moeten. Of we hebben met elkaar besloten dat we ergens anders naartoe moeten. Maar help ons nou op basis van jullie expertise om daar echt ons bij te staan en tegenwicht te geven aan het technische verhaal, wat het ook vaak wordt. En het lastige daarin is dat heel veel organisaties wel... ze zijn het in ieder geval heel erg aan het overwegen. Je ziet Dus headless. of ja. gewoon de nieuwe opkomende trend, Ja. zeg maar. Ja. En of dat nou headless is of een specialistisch systeem. De wens is er gewoon wel om in ieder geval breder te kijken. Want organisaties zien dus wel dat ook het landschap verandert en dat ze daar iets mee moeten. Tegelijkertijd is het wel, merk ik daar nog wel wat terughoudendheid in. Want het is nieuw, dus we weten het nog niet helemaal zeker.
En dan gaan we toch liever voor een gerenommeerde naam die in ieder geval al 20 jaar hier rond is en in ieder geval een track record opgebouwd heeft. Wat ik ook ergens best wel kan voorstellen. Versus een marketingafdeling vaak aan de andere kant die bij heel veel van die systemen ook wel ziet van dit sluit heel erg bij ons aan. Maar dan niet de technische implicaties daarvan kan inschatten en dat goed in het overige IT-landschap in kan passen. Ja, dus die kijken gewoon meer van, heb ik een makkelijke pagebuilder-achtige functionaliteit, kan ik kopiëren. En dat maakt wel dat door die brede blik, dat ze wel vaak op de shortlist staan. En we krijgen ook wel steeds meer klanten, steeds meer organisaties die daar dus ook echt wel de stap in maken. En gelukkig ook maar, want dat maakt het eerlijk gezegd voor mijn werk ook gewoon een stuk leuker. Want hoe meer ik er aan mijn lijstje toe kan voegen, hoe mooi dit is. Ja. Maar die verschuiving die komt wel op gang, maar is nog traag. Ja. En ergens hoop ik dat die versnelling daar ook in komt. Of aan de andere kant dat de wat meer zwaardere DXP's ook die vertaalslag goed weten te maken en dat die ook weer mee kunnen. Ja. En dat we dus eigenlijk met z'n allen weer heel erg on par zijn. Ja, en die versnelling waar je het over had, bedoel je eigenlijk mee dat je zoveel mogelijk, dat ook die eindklant ook gewoon eens een keer een specialistisch systeem durft te kiezen? Of... Nou ja, kijk, het moet in alle tijden een systeem zijn wat aansluit bij de behoeften en bij het doel van de website. Niet alleen nu, maar ook over een jaar of 3. En dat is voor elke klant. En dat is voor elke klant is dat verschillend. Dus het perfecte CMS bestaat eigenlijk niet meer? Exact. Okay, maar dat in ieder geval de klap gemaakt wordt van oké, laten we dan inderdaad eens een keertje wild gaan en voor iets gaan wat op papier heel goed klinkt, maar iets is wat we nog niet heel erg kennen. Ja, als dat past, waarom niet? Heb je daar een mooi voorbeeld van? Je hoeft geen namen te noemen, maar meer van een organisatie waar je, want jij doet ook CMS selectieadvies trajecten hier. In hoeverre heb je dan echt wel eens dat je ook een organisatie mee kan krijgen in, je denkt misschien A, maar als ik gewoon echt goed naar jullie specificatie kijk, dan denk ik B? Ik moet heel eerlijk zeggen dat dat dus heel vaak vastloopt op het integratietraject. En dat het vaak één van beide kanten is die we heel erg meekrijgen. Dat dus of IT of business. Ja, IT gaat dan bijvoorbeeld heel erg sturen op headless. Ja? Want dat is leuk, want ze kunnen weer lekker, heel flauw, ze kunnen lekker knutselen, er kunnen weer lekker koppelingen tegenaan gebouwd worden, alles kan geïntegreerd worden. IT is weer in charge. Ja, die zijn weer in charge ook. En kunnen dat systeem wat ze dan opgebouwd hebben vervolgens doorgeven aan marketing. Van daar mag je mee gaan werken. En dat marketing dan eigenlijk niet mee kan van maar moeten we een hele andere manier van werken gaan implementeren. Al onze processen moeten anders. Dat zien we eigenlijk niet zitten. Of dat marketing juist dus heel erg aangaat op maar we kunnen al deze dingen en dat is gaaf. En dan kunnen we echt kunnen we een hele marketingmachine kunnen we opnieuw op gaan bouwen. No-code, personalisatie. Precies. Het wordt een stuk makkelijker. We kunnen meer zelf. We zijn ook meer in control. En dat dan vaak IT eigenlijk op de rem gaat staan met maar dat past niet in het landschap of het past niet binnen de policies of we hebben veiligheidsissues of verzin het maar. En ik moet heel eerlijk zeggen dat ik heel graag hoop dat ik de perfecte match daartussen, dat ik die nog echt een keertje tegenkom. Aan de CMS-kant? Nou ja, meer in de adviestrajecten. De vraag was van, joh, heb je daar een voorbeeld van dat ze dat wel durven doen? Ja, ik zie hem dus nog niet helemaal. Nee. En dat ligt dus aan twee kanten, want je moet aan de ene kant de CMS hebben die twee werelden kan bedienen. Ja, eigenlijk. Aan de andere kant moeten de organisaties het ook... Nou, de organisaties moeten er klaar voor zijn. Ja. En ik denk dat op heel veel fronten vaak nog net even mist. En ik denk dat als we dit gesprek over 5 jaar nog een keertje zouden doen, dan hoop ik van harte dat we er ook op terug kunnen kijken van dat was het laatste moment dat we dat gesignaleerd hebben en nu zijn we een heel stuk verder. Ja, want wat biedt het als, stel je voor even dat je zo'n klant mee zou kunnen krijgen. Bestaat het beste uit twee werelden? Zodat je hem veilig geïntegreerd ik denk het wel. Kijk, je zei het net zelf al, het allerbeste CMS bestaat niet. In ieder geval niet een generiek iets. Nee, niet een generiek iets. Het zal nooit een one size fits all worden. Nee. Maar ik denk dat er verschillende systemen zijn die echt wel de mix kunnen maken tussen IT aan de ene kant en marketing aan de andere kant. Mits uiteraard ook goed geïmplementeerd. En met de wensen van beide kanten goed in kaart gebracht. Ja, en die implementatie wordt waarschijnlijk door een partner gedaan vaak. Of door een tussenpartij.
zie je die rol veranderen? Wat ik heb gezien, zeg maar 5 tot 10 jaar geleden was... mijn partner of mijn agency adviseert WordPress, dus ik ga voor WordPress. Ik denk wel door ook wel een G2... dat je ziet dat eindklanten steeds meer ook zelf op zoek gaan naar... wat is nou het perfecte CMS. Dus die spelen soms ook wel een beetje... een spelletje achter de rug om klinkt is wat groot... maar die beginnen ook een eigen lijstjes te verzamelen. Ja. Nou, tot op zekere hoogte wel. Kijk, een van de redenen dat wij er bijvoorbeeld bij dat soort trajecten aangehaakt worden... is dus al dat ergens de vraag ontstaan is van... er wordt ergens wat geroepen of onze bestaande implementatiepartner of developmentpartij... die adviseert X, maar we weten het eigenlijk niet. Help ons. Maar ik denk inderdaad dat die rol ook verandert. En deels denk ik doordat het komt omdat er vooral aan marketingzijde, om dan even in die twee kaders te blijven, ook steeds meer het besef komt van oké, we kunnen ook zelf in control zijn. Maar we hebben wel andere behoeften dan hetgeen wat ons opgelegd. Ja. En dat werkt dus niet alleen door richting development aan de organisatiekant, maar dus ook automatisch door in de partners en het implementatietraject. Ja. En dus kunnen partners bijna niet meer zeg maar één merk aanbieden. Die moeten wel iets meer agnostisch zijn. Ja, dat is tot op zeker. Of je moet juist heel goed zijn. Heel erg, als je ergens heel erg echt in gespecialiseerd hebt, dan is er geen enkele reden om dat te blijven doen. Als je gewoon zegt, ik ben de Drupal-partner voor dit bepaald type klant of segment. Ja. Maar goed, aan de andere kant, ik denk wel, je moet op een gegeven moment mee kunnen groeien met je klant. De rol van Crossface bijvoorbeeld ook is afgelopen 5-10 jaar ook enorm veranderd, ook in de diensten die we aanbieden. En dat is aan de implementatiezijde bijvoorbeeld niet anders. Ja. Als je mee wil. Ja. Of op een gegeven moment wel inderdaad tot de keuze komen van oké, dit is gewoon waar we ontzettend goed in zijn. Daar specialiseren we ons in en daar gaan we er dus ook op focussen. Ja. Maar dan zul je denk ik wel het risico lopen dat je op een gegeven moment ergens in de loop van het traject over een aantal jaar wel klanten krijgt die zeggen, maar we hebben eigenlijk behoefte aan iets anders. Ja, een klant kan natuurlijk switchen van CMS en ook van partner. Ja. Ja, dat forceer je daar dan wel een beetje mee. Ja. Als je eindklant uiteindelijk behoefte heeft aan een ander soort CMS. Ja. Kijk, en aan de andere kant natuurlijk, je kan tot op zekere hoogte, als je er maar genoeg geld tegenaan zet en voldoende tijd, dan is er ook heel veel in bestaande CMS'en nog te sleutelen. Ja. En kan je het best nog wel tot op zekere hoogte naar je smaak brengen. Maar het blijft wel een systeem wat niet helemaal aansluit bij de behoeften en bij de wensen van de klant geschikt maken voor het doel wat het moet gaan dienen over een aantal jaar. En ik ben geen developer en ik ben daar in die zin ook absoluut geen partij in. Nee. Maar ik vraag me persoonlijk wel af of je dat zou moeten willen. Want het is wel een soort labmiddelen om iets werkbaar te maken, omdat dat hetgeen is. Ja, wat eigenlijk standaard niet een goede fit is. Dat we wel zo weten te tweaken dat het goed genoeg is voor nu. Ja, maar goed, als je en ik weten allebei, als je voor een nieuw systeem gaat, doe je dat idealiter voor een jaar tot 5 tot 7 ongeveer. Dat is ongeveer de horizon waar je naar kan kijken. Ja. En je kan iets bouwen wat nu misschien nog wel aansluit. Maar als je daarbij geen rekening houdt met wat er over 3 of over 5 of over 7 jaar gebeurt, dan ben je constant alleen maar bezig om dat aan te passen. Ja. Terwijl als je de juiste keus maakt, dat je een systeem hebt wat wel gewoon met een organisatie mee kan groeien en daarin ook in ieder geval voor die horizon geschikt is. Even over dat CMS-selectie. Wat voor welke rol komt met die vraag? Is dat de marketing of is het IT of is het juist misschien wel een algemeen directeur of C-level wat daarboven staat en zegt je moet ons helpen, want marketing zegt dit, onze partner zegt dat en IT zegt dit? Nee, het is... Want ik kan me namelijk voorstellen dat er veel mensen te luisteren die nu gewoon eigenlijk zeggen, oké, ik ben er niet zo bewust van geweest dat er partijen zijn die gewoon echt waarvan het hun specialisme is om 15 tot 20 CMS'en te kennen en die ook gewoon durven te zeggen van het perfecte CMS bestaat niet, of in ieder geval niet one size fits all. En wij gaan gewoon onafhankelijk kijken naar welk CMS voor jouw situatie en voor jouw business case het beste is. Nou ja, het is inderdaad maatwerk en de vraag komt bij ons vandaan, of bij ons eigenlijk voornamelijk vanuit de marketingafdeling. Okay. En dat is een aanname van mijn kant, maar dat heeft er denk ik mee te maken dat
daar natuurlijk ergens de vertaalslag gemaakt moet worden van de technische implementaties aan de ene kant naar wat betekent dat dan voor het dagelijks gebruik voor mij? Ja. En dat is, ik kan me voorstellen dat als het helemaal je achtergrond niet is, dat het best lastig is om die vertaalslag te maken. Ja. Zeker ook omdat de afdeling content en marketing elke dag waarschijnlijk in het CMS het werk zijn. En een developer die doet het eenmalig of maar goed, frequent. Het is ook een ander soort insteek, een ander soort visie. Het is een technische benadering aan de ene kant. Wat moet het gaan doen? Ja. Naar hoe ga ik het gebruiken? Hoe ga ik het zo goed mogelijk inzetten? En het technische gedeelte en de mogelijkheden die er zijn, die zijn vaak ontzettend goed gedocumenteerd. Ja. En daar liggen hele partijen voor. Alleen wat dat in het dagelijkse gebruik precies betekent. En soms zo simpel als waar vind ik een knopje terug om actie X of Y uit te zetten. Dat is vaak een stuk lastiger om dat te zien. En met name daar dus de implementaties van te zien op het moment dat je als marketeer of als contentspecialist daarmee aan het werk bent. Ja. Dus je kunt natuurlijk een standaard CMS-demo krijgen, maar je eigen datamodel of het contentmodel van jouw site, dat bepaalt uiteindelijk hoe eenvoudig of hoe goed het werkt. Ja. En dat stuk probeer je dan te visualiseren. Dus eigenlijk die implementatielaag, daar ga je eigenlijk over nadenken. Ja, en eigenlijk inderdaad de implementatie, maar ook gewoon veel meer op, ook op component of op paginaniveau. Waarbij het echt soms de vraag gewoon is van we werken nu in systeem X. We hebben gezien dat er 4 of 5 zijn die de wensen en doelen die we ongeveer hebben ook wel kunnen beantwoorden in meer of mindere mate. Alleen, gegeven alles wat onze organisatie is, het kennisniveau bij de marketeers, de wensen en doelen die ze willen bereiken, het niveau van templating, het aantal pagina's wat erin zitten. Ze kunnen het allemaal, maar welke is nou precies geschikt voor ons? Welke sluit er dan bij aan in het dagelijkse beheer? Ja. Want technisch kunnen ze het allemaal wel. Ja. Of sleutelen ze net zo hard. Of kunnen ze net zo hard sleutelen tot het werkbaar gemaakt wordt. Ja. Maar zit het dus met name in de, wat betekent dat dan voor mijn dagelijks beheer? En ik kan me dat ook voorstellen. Als je 5000 pagina's onder je beheer hebt in totaal met een heel klein team, dan is iedere 30 seconden die iets minder tijd kost, omdat het voor jou als marketeer op een logische plek zit, of omdat je het in 1 handeling kan doen in plaats van 4, is een enorme tijdswinst. Ja, het tikt enorm aan natuurlijk. Ja. Zie je dat ook een beetje de reden is geweest van het headless, de opkomst van headless, dus het snel kunnen. Vanuit een technisch perspectief, ja. Oké. En hoe? Ik zie een klein beetje lachen. Hoe reageert de businesskant daarop? Biedt het ook echt die vrijheden en is het die? Maar daar zie je eigenlijk hetzelfde gat. Goed, dat is een persoonlijke mening. Ik vind headless, in ieder geval zoals ik het over het algemeen tot nu toe geïmplementeerd zie, voornamelijk een heel erg technisch feestje. Waarbij de mogelijkheden er zijn. Ze vanuit development om heel veel verschillende en vaak ook hele goede redenen ook ingezet worden. Maar dan vervolgens wordt het geïmplementeerd, wordt het opgeleverd. En dan kunnen er 2 dingen gebeuren. Of de marketeers zijn er netjes in meegenomen, die weten wat het is. Maar dan heb je wel een zekere mate van digitale volwassenheid daar ook voor nodig. Ja. Of het wordt heel erg teruggeschaald. Maar hier heb je gewoon je pagina template. Dit zijn gewoon je invulvelden, je kan je pagina's bouwen. En gaat eigenlijk het echt grote voordeel van goed headless werken een beetje verloren in, maar we willen heel graag werken zoals we dat altijd gewend zijn. Want wat zie je als echt goed headless? Zoals je het net beschrijft, echt de complete vrijheid om op component of misschien zelfs wel nog een niveau lager alles compleet vrij in te kunnen richten. Zonder vast ervaringen of digitale ervaringen te kunnen maken. Precies. Echt een complete digital experience te hebben en je content op zodanige manier in te kunnen zetten dat het altijd overal goed bruikbaar is, zonder dat je daar of allerlei kunst en vliegwerk voor moet doen. Ergens heel erg afhankelijk bent en vastzit in een bepaald template wat je wil gebruiken. En je content moet op dat moment je veel meer gaan zien als data en dus ook vrij in te kunnen zetten zijn. En juist als je het terug gaat brengen naar hoe we tot nu toe als content specialisten gewend zijn te werken,
waarbij content niet alleen een functie heeft, maar ook al gelijk een vorm meekrijgt, gaat dat heel erg verloren. Ja. En juist dat stukje, maar het moet ook een vorm hebben, want het moet in een pagina kunnen passen. Ja. Dat zie je in de meeste semi-headless implementaties dus heel erg verloren gaan, omdat die vertaalslag mist. Ja, en want dus het is een andere manier van werken. En het is een andere manier van denken. Gek veel aan. In ieder geval, dat sla je de plank een beetje mis dan om headless op die manier te gaan gebruiken. Ja. Nou ja, kijk, het kan en het is in zekere zin, als je naar de strikte definitie kijkt, namelijk we hebben de frontend gescheiden van de backend, dat kan je daar nog steeds mee bereiken. Ja. Alleen je haalt er niet bij lange na niet het voordeel uit wat je eigenlijk met die content zou willen bereiken. Namelijk dat het content zonder vorm is. Ja. Want dat laat je de content specialisten alsnog vanuit de backend dan meegeven. En dan is het wel ontkoppeld en kan je het wel op meerdere manieren inzetten. Maar dat betekent toch ook dat een marketeer veel abstracter moet gaan kijken naar content. Want ik ben zelf marketingachtergrond. Ik heb hier ook wel moeite mee. Als ik dus met de techneuten bij ons praat, dan stiekem denk ik toch het liefst gewoon in websitebeeldertjes. En gewoon sleuren en pleuren. Ik wil hier even mijn kleurtje aanpassen en een ander fotootje inzetten. Ja. Totdat je het inderdaad op schaal gaat gebruiken en een site met 4000 pagina's hebt. Of die specifieke pagina in 4 talen wil gaan vertalen. Of wil personaliseren op doelgroepniveau. Ja. En dan loop je helemaal vast met je... maar ook als je multichannel wil gaan werken. Want waarom zou je dat stukje content wat je nu op je pagina zet en vanuit je pagina gedachte al ontworpen hebt, niet ook kunnen gaan inzetten voor je nieuwsbrief of je narrowcasting, wat dan ook. Dat verlies je tot op zekere hoogte als je veel te veel vorm en templating mee gaat geven. Ja. Maar inderdaad, het is een hele andere manier van werken. En het is veel meer nadenken over wat de functie van je content moet zijn, in plaats van hoe het eruit moet komen te zien in het totaal van je pagina. Dat komt daarna wel. Ja, dat stukje educatie lijkt me cruciaal. Ja. Want als je dus, laat maar zeggen, gewoon een normale marketeer zoals ik zei de gek, met een CMS laat werken, dan ga je heel snel weer denken in, klopt, zeg maar, je oldschool websitebeelder of een WordPress of weet ik veel welk CMS-gedachte. Ja, en begrijp me ook niet verkeerd, je kan daar nog steeds prachtige resultaten mee krijgen. En als dat... het is aan de andere kant ook een stukje behoefte. Want ik weet ook dat er heel veel organisaties zijn die zover ook niet hoeven of willen te gaan. En voldoende hebben aan de mogelijkheid om door middel van de API's gewoon een aantal andere systemen eraan te knopen en die data door te laten lopen. En dan daar wel een template of een ander model aan te hangen. En als daar je behoefte ook niet ligt, is dat natuurlijk helemaal prima. En dan haal je er ook prachtige resultaten mee. En dan kun je dus ook gewoon een traditioneel CMS adviseren in jullie geval. Precies, ja. En dat maakt het in die zin dan wat makkelijker, want dan kan het zowel traditioneel als headless kan het zijn. En beide kunnen hun doel dienen. Ja. Wat het wel vooral is dat je dus wat ik vaak gewoon zie, is dat headless dan gepusht wordt als, maar dan hebben we eindeloze mogelijkheden, want het maakt het contentbeheer zoveel makkelijker. Maar dat valt dan heel erg weg, omdat niemand goed weet hoe ze er dan mee moeten werken en de mindset er ook nog niet naar is. En op papier heb je eindeloze mogelijkheden. Als je een gigantisch blik developers hebt, alleen die snappen vaak weer niet te vertalen naar content of naar marketing. En dat... exact dat. Ik ben heel benieuwd hoe we over 5 jaar terugkijken op een gesprek zoals dit. Of het voor elkaar zien, of het voor elkaar krijgen om die twee werelden enigszins in een platform in één platform te gaan gieten. Of misschien moet je het wel gewoon, misschien zijn het wel 2 type applicaties die je met elkaar moet laten communiceren. Al wordt het wel lastig, want ergens moet je content gaan hebben en ergens ga je je frontend definiëren. En misschien wel hoe versplinter je het houdt, hoe meer IT in charge blijft, denk ik wel. Even een beetje hard op denken. Want je moet het wel allemaal met elkaar gaan koppelen. Ja, aan de andere kant, je kan nog steeds als marketingafdeling prima volledig in charge zijn. Als je in ieder geval maar de vertaalslag weet te maken. God, dit is wat ik nodig heb. Dit is hoe dat in elkaar moet gaan passen. En dit is dus wat jullie moeten gaan faciliteren als IT-partij zijn. Ja. En het is ook niet... we schetsen nu heel erg zwart-wit. Want het is of marketing of het is IT of development aan de andere kant. Ja. En de praktijk is een stuk grijzer dan dat. En daar is gelukkig ook heel veel samenwerking tussen. Maar het gaat er dus ook niet zozeer om wie er nou echt in charge is. Beide partijen, beide groepen moeten op een bepaalde manier met het systeem werken.
En de enige manier om dat goed te doen is om er in ieder geval voor te zorgen dat dat speelveld daarin gelijk is. Ja. En ik denk dat hij dus veel meer daar zit dan echt de een of de ander moet in charge zijn. Dat hangt ook af van je organisatiemodellen en alles erbij. Ja, je hebt ze ook allebei nodig. Je hebt ze allebei nodig. Ja, je moet elkaar kunnen versterken. Ja, je hebt alleen een brug nodig en dat beide elkaars land willen begrijpen en willen zien. Ja. Ja. En ja, of we daarmee erop uit gaan komen dat headless er volledig naast moet staan, of dat we hopelijk een oplossing vinden om dat echt goed te integreren. Linksom of rechtsom, we zullen met z'n allen ergens dat niveau in ieder geval aan moeten scherpen en ervoor moeten zorgen dat we daarbij blijven. Ja. Anders blijven we denk ik doen wat we tot een jaar of 5 geleden ook al deden, voordat de hele shift langzaamaan opkwam. En dat lijkt me wel ontzettend zonde. Ja, want dan is al die energie en tijd die we daarin gestoken hebben, hebben we in ieder geval niet veel van geleerd. Nee, exact. Nee. Veel opgestoken weer. Goed gesprek, leuk. Een laatste afsluiten. Wat vind jij als je één ding uit het G2, uit die grid even eruit kan pakken die het meest opvalt van een CMS, wat voor jou echt helemaal op de verkeerde plek staat of juist heel erg goed. Het mag ook een groepje zijn van een aantal dingen. De meest opvallende, mag in positief, mag in negatieve zin? Nou ja, het meest opvallende is, maar goed, dat moet ik eigenlijk gewoon als compliment aan hun meegeven, is dat ik hem eigenlijk heel goed kan vertalen naar mijn eigen beeld van hoe de systemen zich tot elkaar verhouden. Dus wat daar staat klopt ook echt met... Ja, weet je, en ik ga er dus ook niet eentje specifiek uitlichten of zo. Maar meer gewoon van, als ik kijk naar gewoon het landschap wat ik zie bij onze klanten, bij de organisaties, en wat ik zelf van de systemen gezien heb en de ervaring die ik daar dan ook in heb, gewoon door erin te werken. En wat ik de laatste jaren zie gebeuren, kan ik hem eigenlijk gewoon heel goed plaatsen. Zij hebben er nog veel meer dan ik in een rij staan. Ja. Dus ga er maar aan staan om dat op die manier te kunnen plotten. Dus jouw boodschap eigenlijk aan de kijkers of de luisteraars is, kijk in die grid. In ieder geval als je op zoek bent naar een ander CMS. Ja. Om gewoon eens hier te oriënteren. Dus te kijken van wat staat. Precies, kijk breder dan alleen maar wat je nu in huis hebt. Ja. Want onbekend maakt onbemind misschien. Juist. Een mooie afsluiter. Daar heb je je politiek correct uitgeluld. Exact. Dankjewel, Wouter. Ja, bedankt. Jullie bedankt voor het kijken/luisteren. En op onze YouTube-kanaal, onze Spotify-kanaal vind je veel meer andere leuke podcasts en interessante informatie. En als je een vraag hebt of een tip, laat die gerust achter in de comments. Of je kunt ons bereiken via onze socials. Dankjewel.